Spinning motos. Yes, we have to be quick because this is an emergency to Begro Hospital. We need to send this out in under 10 minutes. In deze centraal gelegen loods wordt medicatie, vaccins en bloed bewaard. Allemaal producten waar regelmatig een tekort aan is op het platteland van Ghana. Eén berichtje van een ziekenhuis in de buurt en de bestelling is onderweg. Dit is de eerste lanceerbasis van medische drones in Ghana. Before the coming of Zipline, all we knew was drones were used to take photographs. We never knew that drones could be used to fly medicines to anybody. We saw it, we were excited that just about one flight, a life is being saved. So Ghana is indeed in the forefront of this new technology. De drone vliegt volledig automatisch naar zijn bestemming. Ghana gebruikt de drones vooral zodat de medische pakketjes niet over de slechte wegen hoeven. In geval van nood kost dat namelijk veel te veel tijd. Dit is de weg naar een van de ziekenhuizen, onverhard en vol met kuilen. En terwijl wij daar ruim een uur over doen, is die drone er in een kwartiertje. Medicatie die uit de lucht komt vallen. Het komt nu goed van pas tijdens Ghana's slangenseizoen. So this is a 62-year-old farmer who was bitten by a snake on Tuesday morning. Our stocks were depleted by that time, so we called on Zipline and then they delivered effectively in a short time and we were able to save his life. Ghana betaalt het bedrijf Zipline €15 per vlucht. Dat bedrijf is Amerikaans, maar de drones worden gelanceerd door pas afgestudeerde Ghanezen. I believe this is creating like a strong team for engineers in Ghana at the moment because it's not usual. Zipline 228 copy. I think it will give each of us working here a platform to actually advance more in the tech industry. De bedoeling is dat er eind dit jaar 4 lanceerbasissen zijn in Ghana. En de drones medicatie en bloed naar 2000 ziekenhuizen door het hele land brengen.